Achte aanwezigen. Ze zeiden tegen mij, Boukie, begin maar. Nou, vandaar dat ik hier nou sta. Namens Bils Eigenen hiet ik hem op deze presentatie van de Kleine Prins in het Bils. Van harte welkom op deze dinsdag overdag. Vanzelfs binnen wij, ach zo wies dat je er binnen. Ja, en ik moet je hem nog even wat vertellen, want ik had mijn inleiding praatje, had ik echt uit de kop hoor. Ik kon alles. Maar ja, toen zeiden ze hier, ja maar Boukie, staat dit er wel in en staat dat er wel in? Dat ik zit nou met 2 brieven. Nou, als ik het een beetje verkeerd doe, dan weet je waar dat van komt. Vanzelfs ben wij ach zo blij met je. Want dat geeft de presentatie altijd wat meer fleur. Maar dus wil ik een paar personen even welkom heten. Uitgever Eddy van der Noord. Erik van Muiswinkel. En waar die zit weet ik nou even niet, maar krijg ik met hem praten? Ja, nee oké, dan weet ik dat voor straks. En Arjen van der Grijn. Mooi dat je hem hier binnen. Ja, ik kan over deze persoon wel wat meer vertellen gaan, maar ik ga ervan uit dat Eddy dat aan zijn doen gaat. Verder wil ik de oud-bestuursleden van Stichting Ons Beeld, die hier binnen, de voorloper van Bils Eigenen, ook een speciaal welkom heten. En ik moet nog één man noemen, namelijk George Valkenaar. Oh, zeg ik het weer verkeerd. Beste mensen die George Valkenaar woont is in Jabek en deze die... Oh, vreselijk. Krijg zei ik het ook verkeerd. George Frankenaar. Ik had ervoor nog nooit van deze man gehoord. Maar hij heeft er wel voor gezorgd dat het boek er nou is. En dat Jim hier nou zit. Frankenaar, en nou zeg ik het daarna heel goed, was namelijk bij het optreden van Erik van Muiswinkel. En ik geloof Heerenveen. Daar had Van Muiswinkel het over de Kleine Prins. En dat hij daar zo slaai op was. Erik gaf toe aan dat het boek in heel veel talen uitgebracht is. Doe dacht Frankenaar waarschijnlijk voortendaliks aan de Beeldse taal. Dat verleden jaar namelijk heel veel in het nationale Nijsweest het. Frankenaar het doe een e-post stuurt aan Bils Eigenen en zo begon het baaltje te rollen. Om een lang verhaal kort te maken, ondergetekende en Jan de Groot wou het wel omzetten. En uitgever Eddy van der Noord zag er ook wel heil in. Doet Jan de Groot en ik doende waren met de Beeldse overzetting van dit boek, worden we beide graag grepen door het verhaal van het kleine mansje, dat heel aans dacht en reageerde als de volwassen wereld om hem heen. Het sprookje van de Kleine Prins, al in 1943 schreven door de Fransman Antoine de Saint-Exupéry, begint met een motorpech en de noodlanding van de hoofdpersoon. En ook piloot en verteller. En die terreur in de Sahara-woestijn belandde en het kleine mansje, het kleine prinsje, tegen het lief liep. Ja. Hoe zou dit verhaal aanlopen, deze beste mensen, als Jan de Groot en ik in een zware noordwesterstorm bij de Zeediek in de Westhoek beland waren en met de wadden voor ons en die grote kwelder daar bij ons, ach man, en dan dat kleine mansje, die kleine prins voor ons zien hadden. Ik dacht, wat nou, als dat kleine mansje tegen mij de gevleugelde woorden die in het boek staan, zei had. Doe Boukie, teken eens een schaap voor mij. Nou beste mensen, dan hakken met nog naar de Westhoekschool. En daar op het schoolbord, dat grote bord, voor hem eigenhandig alle schapen op het bord zet. Spietig genoeg, in de Westhoekschool geen school meer. En het bord is er al lang niet meer. Het de kleine prins denk ik nog nooit van het beeld hoort. En, luidt de Sahara-woestijn, werd die piloot in landen. Heel ver voort, namelijk in Noord-Afrika. Dat is 3600 kilometer verderop. Even, heel even, ging het verhaal met me op een loop. Maar gelukkig is Eddy van der Noord hier, in ons vermidden. En hij kan hem aan zijn haarvijf vertellen hoe het boekje tot stand gekomen is. En daarom, Eddy, wou ik tijd het woord maar geven. En dan hou ik hier nou op. Kan ik weer even zitten.
Waar is het boek? Je laat je een boek. Hoe vocht voor het eerste exemplaar uittrekken? Dat boek nog niet. Ja, maar ik heb even een boek nodig. Oh ja. Goed, meesken. Ik doe het in het Fries. Dat mij, ik van Erik, onze hoofdgast. Dus ik doe het even in het Fries. Dat is mijn memmentaal. Daar kom ik straks nog even op waarom. Ik zal je een aantal dingen vertellen. Dat is ten eerste het belang van De Kleine Prins als Beelds Berreboek, Beelds kinderboek. Daarnaast waarom ik hier stier als een grutske, een trotse uitjouwer. Maar ik begin ermee te zeggen van dat je voor je stiert een heel gelukkig mens. En dat is het belangrijkste in het leven. Dat je gelukkig bent. Want gelukkig wezen, daar gaat het om in het leven. En dat is ook het doel van mijn uitjouwerij. Mooie boeken meidje, ziet op mijn website. En ik meid je graag mooie boeken. En dat er in je een mooi boek is, dan is dit De Kleine Prins. Echt een schitterend mooi bennenboek. Daar ben ik grutskop, dus ik straks wat over vertellen. Eerst even waarom ik een gelukkig mens ben. En het komt hoe ik boeken meidje. En het ene boek dat ik meidje, dat is een zakelijke opdracht. Dat meidje ik mij plezier, maar mijn oorsoort plezier dan dit bennenboek. Want dit bennenboek heb ik maken met Boukje en met Jan. Daar zit Jan. Jan is helemaal achter in de zeel, die ziet nooit op de voorgrond. Maar het is hartstikke wichtig geweest van dit boek. En met Monique Vogelsang, de vormjouster. Dus meisje en vrouwen hebben eigenlijk dit boek maken. Ik wil met steun van de oren meestal, maar dat is toch de kern van dit boek. En dat is gewoon in een hele plezierige geerwerking. En dat maakt het mij gelukkig. En ik zal direct even vertellen van hoe dit boek tot stand kwam is, want dat moest ik vandaag vertellen. Nou, dat zit ik dan maar even improviseren. Maar ik wil graag eerst Dij en Jan even naar voren staan. Ja, dat is schrikken. Kom maar even naar voren. Want ik wil je hem allebei even tegen dank zeggen voor het feit dat wij er nou met z'n allen stingen. En vooral voor het feit dat wij dit boek gewoon met een heel soort plezier en een goede geerwerking maken. En dat is voor mij heel belangrijk. Dat maakt het mij tot een gelukkig mens. En daar heb ik wat voor. Want voor wat hoort wat. Ik gooi hem allebei een fles wien aan. En dat is net samen een fles wien. Maar dit is Kleine Prinswijn. Dit is de Kleine Prinswijn. Leuk. Ik heb speciaal bottle dritten. Dus dat kost wat, maar het is hem heel erg gegund. Jan, tegen dank. Prachtig. En ik hier voor jou. Hey, Tegen dank. super. Hartstikke mooi. Nou, en dan kom ik direct nog eventjes... ja, je mij wel op. Ja. Dan kom ik even op de Wien, even een zijstraat. Erik van Muiswinkel zal straks iets vertellen over zijn verzameling van de Kleine Prinsen. Maar Erik, ik weet niet, heb je ook een verzameling Kleine Prins wijnen? Vertalingen van Kleine Prins wijnen? Helemaal niet. Nee? Nou, dan heb ik goed nieuws voor jou. Want misschien kun je daar straks een verzameling beginnen, want dit is dan de eerste vers. Ja? Oké. Ja. Nou, dat is voor later. Mijn vrouw drinkt het op en ik zet de fles weg. Oké, ja. Lekkere wijn hoor. Echt Beeldse wijn. Dus het waait hier altijd, dus al het goede is in die fles gewaaid. Trotse uitgever. Dat is het tweede punt wat ik even met je troon nemen wil. Ik maak je graag mooie boeken. En wat ik correct zei, dit is echt een prachtig mooi bennenboek. Ik pak hier even een paar woorden bij. Nou, die zijn voor jou, Erik, hè? Ja, natuurlijk. Oké. Nou, dit is een... Welke is dit? Nederland. De Nederlandse, ja. Hier, dit is een andere, ook klein. Maar daar ben ik kom even op de Frieske uitjeften. Nou, ik ben zelf Friesk en ik heb mijn dochter grootgebracht met lezen. Want dat vind ik belangrijk, dat ben ontlezen gaan. Dat is net alleen een heel soort plezier, maar het is ook goed voor de ontwikkeling van de hersenen. Daar ben ik van uitzoeken. En dus met een mooi boekenmeidje, want bij die pak ik les een mooi boek uit de kast. Dus toen wij, Monique en ik, met de vormjouwing daarom uittochten, toen we het idee
om daar wat een liedjesboek van te maken. Maar Monique zei al, nee, het moet een groot boek worden. Dus we hebben een A4 boek maken met hudde kaft. En met heel soort zorg voor de details. Het kapitaaltje is heel mooi giel. Er zit een giel skutblad in, wat de meesten net hebben. Op de i van de kleine prijs, daar zitten stertekenen. Dat zijn al die details die maakt het boek heel mooi om te bezien. En alle tekeningen die zijn op hoge resolutie inscant door Monique. En die zijn alle weer helderder maken. Kortom, we hebben gewoon echt een hartstikke mooi boek maken. En dat maak ik wel met binnenboeken, want niemand ben je inspireren om te lezen. En hoe kun je het beter dan met een mooi opmaken boek. Dus dat maakt mij best wel trots. En tegen dank Monique, al hartstikke zien jullie mijn trouwe bondgenoot. En ik hoop dat het nog een periode teruggaat. Nou, dan mag je me iets vertellen over het belang van dit boek voor het beeld. Nou, de wethouder zit hier, hè. De wethouder van Waardhoeken. Ja, dat is in het leven op mij wat oren gemeentes erbij, wat oren streken erbij. Want een gemeente, het beeld, die bestaat sinds vorig januari net meer. Ja, onder het mom van schaalvergroting en beter bestuur. Nou, daar zullen we het net door hebben, want ja, dat mag me net wel. Maar ik ben wel blij dat jij hier bent, wethouder. De Beeldse gemeente bestaat niet meer, maar het beeld als regio bestaat wel degelijk. En dat bestaat uit het Beeldse landschap en de Beeldse taal en de Beeldse cultuur. Nou, het Beeldse landschap, dat laat ik gewoon boeten, dat gaat uit verhoren. Wat van namen als gemeente hier er ook op plakken. En de Beeldse taal en cultuur, die zit in Jim, in de meesten die je wenjen. Zit in de hollen en in de herten van de meesten. Daar zit de taal en de cultuur in opsletten. En dat verhoort ik net, als je een grotere of een lietstere gemeente wordt. Wat van belang is bij taal, is dat de taal in stand blijft. En daar kan een gemeente iets van, maar dat is heel goed in het kader van randvoorwaarden scheppen. Je mag je als burger nooit naar een gemeente wijzen van het feit van je mag zwijgen dat de Beeldse taal bestaan blijft, of de Friese taal bestaan blijft. Dat mij wel. En ik zou het heel fijn vinden, wethouder, dat je volgend jaar zegt van nou, dit is een prachtig mooi boek. Ik stiep je nog een keer Beeldse binnenboeken. Dus wij doen de sponsoring van de Beeldse taal richting Stichting Beelds Eigenaar wat Rommer. Nou, dat is een uitdaging die moet je om een oor nemen. Ja, dat is wel van belang. Maar dat zijn randvoorwaarden. Het begint bij de orders. En je zit een aantal orders in de zeel. Er zitten je pakers en beppers in de zeel. En ik vind het recht en de plicht van ouders om de band die ze hebben, die ze krijgen, en de BS-band, dat te spreken in de taal van jezelf, dus in je eigen memmetaal. En als je dat doet, dan neemt dat BS-band dat oer, iets stilzwijgend, dat gaat helemaal goed. Daar zag ik Han Jaap zitten, maar ik zie een dochter iets doen. Nou, Han Jaap die is een treffend voorbeeld hoe je met taal omgaat moet. Als wij dat alle jaar doen als ouders en als pakers en beppers, dan bloot de Beeldse taal en cultuur die bloot wel bestingen. Ondanks of dankzij een grotere gemeente, dat is net zo belangrijk. Dus mijn pleidooi is van ouders, sprek, Beelds, zingen, bengen en dan bloot de Beeldse taal wel bestingen. Wat helpen kan mij het in stand houden van Beeldse taal is Beeldse binnenboeken. Nou, de Stichting Beelds Eigenaar doet daar een heel soort war voor, een hele goede stichting. Geert Trokzoek ze. En dit boek, dat is een mooi middel wat de stichting gaat om de benen om het lezen net te krijgen, maar om het lezen te houden. Dus ja, blauw beeldspraten zoek ze, dan komt het met die Beeldse taal wel goed. Dat is mijn verhaal. Boukje, wie mag nou eens ontwit brengen? Doorwerk? Oh, ik mag even vertellen hoe we het boek maken hebben. Zo kan je nog. Ja, ik ben naar het clear. Nou, ik heb meerdere boeken maken over het beeld. Keusboeken, Beeldse roman met Han Jaap. Ik ben ook bezig met Gerard, zijn roman in elkaar te zetten. Tak om hier. Ik heb wat met deze streek. Toen ik hier voor het eerst kwam in 2013. Toen dacht ik van het beeld, dat is het gebied van Hudde, Wien, Rijn en Zwieren Klaai. Nou, daar denk ik nou licht oorzoer. Dit is een prachtig mooi gebied. Maar hele bijzondere mensen dit jaar, heel veel creatieve mensen, aardige mensen. Ik kom hier erg graag. En vandaar dat toen Charles Frank Kunna een mail stuurde naar Boukje en Jan van hey, is er al een Beeldse vertaling?
Toen dacht je van nee, die is er net, maar die moet er misschien wel komen. Dus wij bellen met Eddie. En blieft dat je bellen. Wij hebben een eerste gesprek gehad en later nog een groot aantal orengesprekken. Wie in alle drie enthousiast door en we gaan een mooi binnenboekmeidje. En dat laat je nou. Dus dank Joris voor het feit dat je bij het optreden ging en dat je die mail stuurt hier. En Boukje en Jan, ja, dank voor het vertrouwen in mij en ik in Jim. Dus ja, ik hoop dat je als je straks het boek keek, je denken van dit is echt een bijzonder boek. Dankjewel. Wat gezellig. Nog even, ja, daar zit Arjen van der Grijn in de steel. En hij fronste zijn wenkbrauwen toen Boukje zei van speciaal welkom voor een aantal mensen en ik Arjen. En Arjen is een goede vriend van mij. Ben ik in het hele mooie grauw. Het beeld is mooi meestal, maar grauw is ik echt heel mooi. Hè? En toen ik dacht van ja, toen ik jaren van Erik van Muiswinkel een verzamelaar, toen dachten wij van ja, dan mag hij eigenlijk hier wezen. En gelukkig wist je Erik. En dat is gong via Arjen, want Arjen en hij hebben een zakelijke en vriendschappelijke band. Dus dat is de reden, Arjen, waarom jij even genoemd werd. Omdat jij de aanstichter bent, dat een mediator bent dat Erik hier zit. Ik heb hem alleen maar gebeld. Ja, nou, dat is alles. Ja. Daarom zit hij hier. Ja, maar toen iemand van Stichting Beelds Eigenen hem probeerde te bellen, toen nam hij niet op. En bij jou nam hij hem te bellen. Ja. Dankjewel Erik. Ja, doe het mooi. Ik verstond het niet. Moet het nog eens? We kennen hier op beeld aan alle kanten nu, beste mensen. Oh, Eddie, dat is wel groot. Ja. Doet wij met deze overzetting begonnen, Jan en ik, hadden we hierbij niet zo'n speciaal doel. Ja, er moest weer een boek komen. En het liefst een kinderboek, want daar is vraag naar. Ja, en zo ben we ermee begonnen. Later, toen we er al met aan de gang waren, kwam die prachtige documentaire van Marjoleine Boonstra op televisie. En daar heb ik met aandacht naar zien. Ik weet niet of je hem zien hebt. The Miracle of the Little Prince. Jongen. Wat heeft die vertalers wat uithaalt? Jan en ik ben gewoon aan het vertalen gaan. En bij ons zat niet het zwaard van Damocles op een rug of wat dan ook maar. Maar bij deze mensen wel. En daar wil ik heel in het kort even op ingaan. In El Salvador is de Kleine Prins vertaald in de inheemse taal het Nahuatl. En die taal is verboden na de bloedige opstand in 1932. Ik denk, ik moet al goed zeggen. Er waren nog maar 3 oudere vrouwen die ter de taal meester waren en niet eens schrijven konden. En die vrouwen, als er dan politie was, die vrouwen kropen onder het bed. Zo benauwd waren ze en zo bedreigd voelden ze haar. Maar doordat het boekje nou in het Nahuatl is het bewaard gebleven en blijft het bewaard voor het nageslacht. Het Tibetaans wordt rond 1950 onderdrukt door het Chinees. En de Tibetaanse cultuur is er nog wel, maar er zijn maar een heel klein beetje mensen, der inwoners, die de taal meester binnen. Zo'n taal wordt stadig aan vergeten. En beste mensen, de vertalers van dit boekje leven nou in ballingschap in Parijs, zonder familie en zonder vrienden. Ik moet er niet aan denken. Dat is dus gebrek aan vrijheid van meningsuiting, wat wij hier zo hoog in het vaandel hebben. Het Tamazicht, waar in Marokko een taal die eigenlijk ook bedreigd wordt, de Berbertaal. En daar is ook niet zoveel meer van over. En op een gegeven moment zijn er toch weer vertalers geweest die deze taal naar voren gehaald hebben, want ze zeiden, het verhaal van de Kleine Prins, het is zo bijzonder. De mansie staat zo dicht bij de natuur. Het is correct of beleven wij ons eigen Berbercultuur. En ze gebruiken dit als spiegel voor hun eigen mensen. En dan het Sami. En misschien heeft mij dat me wel het meest gegrepen, omdat ik dat zo'n aandoenlijk verhaal vond. Een meisje, een Sami-meisje, die moest naar een kostschool. Want in Finland en in Noorwegen wordt de identiteit als minderwaardig beschouwd. En al die kinders die moesten maar voort, want die moesten Fins leren en geen Sami. En zij waren daar alleen en ze zei, het enige plek waar ik me veilig voelde, dat was het huisje. Dat was de wc. En ze bouwde haar eigen holletje op het huisje en daar had ze ooit de Kleine Prins lezen.
Ze worden daar pest omdat ze de taal niet praten kon. En ze zei, het waren krek of sneden ze me met messen in mijn keel aan. Oh, ik vond het zo aandoenlijk. En zij heeft dus later het boek De Kleine Prins vertaald in het Sami. Om het te bewaren, ook voor hun nageslacht, maar om het mee te nemen naar huis. 4 verschillende culturen, 4 verschillende talen. Verbonden door 1 boekie. Het wonder van de Kleine Prins. Deze vertalers zijn allegaar op haar eigen manier doen geweest met het boek. En hopen hiermee hetzelfde te bereiken. Namelijk het veiligstellen en het beschermen van hun eigen taal. En beste mensen, daar willen wij als Stichting Ons Beeld graag met aanhaken. Want wij hebben hoog in ons vaandel staan het hoeden en noeden van de Beeldse cultuur. Ondanks dat het Beelds beschouwd worden kan als een veilige taal en niet als een bedreigde taal en noem maar op, moeten we toch zo stadig aan ons taal en cultuur beschermen. Wij willen dus met de Beeldse uitgave van De Kleine Prins graag een voorzet geven om met een ander hier de schouders onder te zetten. In een tijd werd de maatschappij verhard en elke een maar twittert en een oordeel heeft over een ander, is het zo mooi om de uitspraken van het kleine mansje, die Kleine Prins, hier tegenover te zetten. We kunnen nog heel wat van hem leren. Beste mensen, het beeld en het beelds zit in ons hart. Het zit in ons diepste wezen. En wij binnen als beeldseigenaar er ontzettend wijs op dat wij vandaag onze eigen uitgave, ons beeldse uitgave, bij al die boeken aanhaken kunnen. Die binnen nou in meer dan 400 talen en dialecten vertaald. Ik vind het fantastisch. En dan nog even een paar woorden. Ja, er staan vanzelfs ook mooie beeldse woorden in. Zoals het woord nuut. Nuut. Als ik het zeg, vind ik het al een prachtwoord. Heel wat anders dan tam. Maar nou spreek ik het ook op een bepaalde manier uit. Als je een tam maakt, dat doet mij niks. Als je een nuut maakt, dan voel ik het. Heel apart. En wat denk je van bekband? Een baand. Een bekband. Een muilkorf, dames en heren. Spokenblom hebben we erin. En een heel mooi woord, dukelhalzig. Ik had er nog nooit van gehoord, maar het staat in het woordenboek. Dukelhalzig. Voorovergebogen. Prachtig. En nou, beste mensen, na mijn praatje, want ik wil ook niet te lang emmelen hoor. Het is nergens goed voor. Wil ik graag Erik van Muiswinkel hier even bij me op het podium. Want ja, die is zelfs niet voor niks naar het beeld komen. En als verzamelaar van het boekje heeft hij een heel andere insteek, denk ik. En Eddie, wel luidt hij nou? Heeft hem nou weer weer omluid? Dan moet je even wachten, sorry. Ik weet... Ga jij maar nog verder? Oh, ja, goed. Ik ga nog heel even verder. Ja, wat mooi. Want ik wil jou het eerste exemplaar overhandigen van de Beeldse uitgave namens Stichting Beelds Eigenen van De Kleine Prins op het beeld. Ja, dankjewel. Fantastisch. Hey. Het is niet alleen... dankjewel. Niet elkaar. Foto. Oh. Jawel. Kijk. Nou, ja. Mooi toch? Ja. Neem je afscheid nog van de mensen? Ja, ik zou het er al. Ik ga niet meer helemaal. Ik geef het woord aan Erik van Muiswinkel. Het zit er van mij af, dames en heren. Ik ben natuurlijk niet voor niets hier naartoe gekomen. Want ik wist dat ik hier het boek kon krijgen. Of ik dan nog iets erbij zou zeggen of zo, dat zou ik dan wel merken. Maar als je me niet in de gaten houdt, dan kan ik over De Kleine Prins rustig tot vanavond 9:00. Mijn vrouw kan daarvan meepraten. Non-stop doorvertellen. Maar dit is wel iets heel bijzonders. Dit is niet alleen het eerste exemplaar van De Kleine Prins dat ik hier ontvang. Het is ook de eerste keer in mijn leven dat ik een eerste exemplaar van De Kleine Prins ontvang. Er zijn nog wel plannen voor meerdere experimenten op dit gebied. Maar zover is het nog lang niet, want het tempo waarmee jullie hier dit boek hebben geproduceerd is verbijsterend. Nauwelijks een jaar geleden trad ik in het posthuis in Heerenveen op
En daar zaten we na afloop na te praten inderdaad met Jos en zijn echtgenoten. En het zou zelfs best kunnen dat Arjen daar toen ook was, die komt ook nog wel eens naar Heerenveen. En toen raakten we aan het praten en vertelde ik dat er inmiddels dat er 2 Limburgse edities zijn van De Kleine Prins. Die ik ook bij me heb, ik zal daar dadelijk wat uit voorlezen. En een Drentse en Van Zuils en Frieska. Dus, en toen stak Jos onmiddellijk zijn hand op en zegt, maar zou het dan al in het beeld zijn? Ik wist bijna zeker dat dat niet zo was. En dat bleek ook zo te zijn. En dat je dan binnen een jaar, en ook niet zomaar eventjes een boekje produceert, maar dat is verbluffend. Ik zal u een kleine ervaring vertellen die ik met De Kleine Prins had. Toen ik ermee optrad. Ik heb namelijk mijn vorige voorstelling, ik trek nu het land rond met een Dr. Hans P. programma. Van harte welkom allemaal daarbij. Volgende jaar speel ik verder, ook ongetwijfeld weer in Friesland. Maar ik heb hiervoor een programma gemaakt dat heette De Oplossing. En in De Oplossing zou het gegaan zijn over onderwijs. Dat werd uiteindelijk toch een wat ander programma, maar een harde kern van het programma bleef mijn verhaal over de verzameling van De Kleine Prins. Ik verzamel De Kleine Prins, even kijken hoor, dit is, ik moet even het goede hoofdstukje opzoeken. Namelijk 17, kijk, hier is hij. Ik verzamel Die Kleine Prins helemaal niet vanwege het verhaal. Ik vond dat toen ik een jaar of 16 was, las ik het voor het eerst een vrij slap verhaaltje. Ik vond er niet zoveel aan. Ik begreep het ook eerlijk gezegd niet, bleek achteraf. Ander misverstand, inderdaad, dat het een kinderboek zou zijn. Je kan het er zeker uit laten zien als een kinderboek. Zeker als je het zo ongelooflijk mooi uitgeeft als de beeldse versie. Je kan het ook best met kinderen lezen, maar dan moet je wel zelf flink je best doen om ze erbij te houden. Want het is nooit bedoeld speciaal als kinderboek. Net zo min als de sprookjes van Godfried Bomans. Het is een sprookje voor volwassenen, zou je kunnen zeggen. En het is ook nog niet eens een echt sprookje. Die hele Antoine de Saint-Exupéry heeft er weinig over kunnen uitleggen. Want een jaar nadat hij het af had gemaakt en bij de uitgever inleverde, is hij met zijn vliegtuig neergestort aan het eind van de Tweede Wereldoorlog. En we hebben hem dus nooit kunnen vragen wat hij er precies mee bedoelde. Er is een hele bibliotheek over volgeschreven. Maar wat wel zo was, was dat het verhaal in ontzettend veel landen al heel snel populair bleek te worden. Om te beginnen in Amerika, notabene, waar hij het geschreven heeft. En natuurlijk in Frankrijk, want hij heeft het in het Frans geschreven en hij was in Frankrijk een beroemdheid. Maar al de eerste vertaling buiten die 2 landen was in Polen, notabene. De bevrijders van een deel van Europa. En die brachten het natuurlijk ook indirect weer naar de Russen. Dus voor je het weet hadden de Slavische landen al De Kleine Prins. Kortom, het heeft zich als een olievlek over de wereld uitgespreid. En er zijn op dit moment ruim 360 verschillende vertalingen. Waarvan ik er ongeveer 50 heb. Mijn vrouw beseft dus dat aan haar leidersweg nog steeds geen eind is gekomen. Ik vertelde ook in de voorstelling dat we elke keer... ik bestel ze niet op internet, die boekjes, dat vind ik flauw. Maar ik koop ze alleen zelf. Of ik vraag aan vrienden of kennissen of ze er iets mee willen nemen als ze naar een bijzonder land gaan. Daarover dadelijk nog eventjes een anekdote. Maar onze vakanties, we waren in Litouwen 2 jaar geleden, 3 jaar geleden. En de eerste supermarkt waar we in gingen, bleek een hele grote supermarkt te zijn. De Maxima was het volgens mij. En we gingen daar koekjes kopen en wijn en verder niks. Maar er bleek ook, het was zo'n immens ding, zo'n hypermarché was het. Dat er was ook een soort boekenafdelingje. En we waren dus letterlijk nog geen 10 minuten in Litouwen. Of Pauline kwam aangerend met een boekje en riep, ik heb het al, ik heb het al. Want zij heeft ook enorm de pest in dat we iedere vakantie eerst 1,5 week besteden aan het zoeken naar het pokkenboekje. Maar ze hadden het al, dus dat konden we afvinken. We waren veilig. Op die vakantie overigens was heel nuttig, want het was een vakantie in Litouwen, Estland, Letland. Dus we hadden 3 vertalingen. En het grenst ook nog aan Wit-Rusland, misschien hebben we daar ook nog in. Ik las in de oplossing, waarin ik vertelde over mijn collectie, daarover dadelijk nog ietsje meer. Daar las ik een kleine passage voor, uit De Kleine Prins. Nu zie je inmiddels alweer zoek geraakt. Wat suf, ja. Het is hoofdstuk 17, de ontmoeting met de slang. En die ging als volgt. Ik had daar dit dialoogje, had ik ik denk dat het bij elkaar iets van 12 talen was, ingesproken op een band. Ik had uit al die boeken, een slag nageslagen natuurlijk.
naar hoe de uitspraak dan zou zijn. In al die talen, ja, daar zit natuurlijk niemand in de zaal die daar een probleem van maakt. Want er zaten geen Spanjaarden in mijn zaal en geen Litouwers en geen Hongaren. Je bent een raar beest, zei de prins tenslotte. Zo dun als mijn vinger. Maar ik ben machtiger dan de vinger van een koning, zei de slang. De kleine prins moest even lachen. Nou, zo erg machtig ben je niet. Ik herinner me nog, no creo que soy muy poderosa, in het Spaans, zei de kleine prins. Je hebt niet eens poten, je kan niet eens reizen. Dan kan je alles verder wegbrengen dan een schip, zei de slang. En hij kronkelde zich om de enkel van de kleine prins als een gouden armband. Wie ik aanraak, geef ik terug aan de aarde waar hij uit is voortgekomen, zei hij nog. Maar jij bent rein, jij komt van een ster. Met doe er rein, u komt van een sterne. Weet ik nog uit het Deens. De kleine prins antwoordde niet. De lieve prins antwoordde niet. Zweeds. Maar ik heb met jou te doen. Ik is jammer voor jou. Jij is zo zwak en hier op die klipharde aarde in het Afrikaans. Ik kan je wel eens helpen als je erg naar je planeet verlangt. Ik begrijp jou heel goed, zei de kleine prins. Maar waarom spreek je altijd in raadselen? Waarom plaats je altijd in rietsels? Herinner ik me in het Fries. Ik los alle raadsels op, zei de slang. En toen zwegen ze beiden. En dat zinnetje vergeet ik nooit, want daarmee was de sketch ten einde. Dan moest ik weer verder. Dat doe je dan 150 keer over in het Nederlands theater. En het laatste zinnetje, en toen zwegen ze beiden. Zo'n mooi kort zinnetje. Dat eindigt met Batula Bobabili. En dat is namelijk Zulu. En het is al die 150 keer dat ik optrad met de oplossing nooit voorgekomen dat er in de zaal en dat er na afloop aan de bar twee Zulu's zaten in hun fantastische kleren, eventueel met speer, die boos op mij afkwamen en zeiden, nou het is leuk dat je het probeert, maar je moet wel wat aan je uitspraak doen, want dat Zulu van jou, dat lijkt nergens op. Dat is nooit gebeurd. Terwijl, waar je ook speelt in Nederland, er zitten op een of andere reden altijd na afloop twee Friezen aan de bar, tot in Valkenburg en Maastricht aan toe. Die zeggen, ja, je hebt wel je best gedaan, maar je moet toch wat aan je uitspraak doen, want dat Fries van jou, jij zegt de Lietse prins. Ik zeg, ja, dat staat ook op het boekje, dat heb ik hier. Dat heet de Lietse prins. Ja, maar het is de Lietse prins. Ik zeg de Lietse prins. Nou ja, hoor je het nou zelf ook? Het is de Lietse prins. En dan stonden er ook nog vaak 4 Friezen die het al 4 op een verschillende manier uitspraken. De Lietse, de Leidse, de Laatse, de Leertse prins, prins. Je wordt er helemaal gek van. Dus ik hoopte altijd dat er geen Friezen in de zaal zouden zitten na afloop. Wat zijn ze kritisch? Dus ik hoop enorm dat ik, mocht ik een stukje voorlezen, het zou trouwens wel prachtig zijn om heel eventjes dit hoofdstuk 17 op te zoeken. Ja, dat is prachtig. Hier, 17, daar is hij al. Oh ja, de tekeningen zijn werkelijk verbijsterend. Dat bist een nuwer beest, zei hij aan het einde besluit. Zo dun als mijn vinger. Dus een nuwer, dat is dus... dat ken ik van Suver Nuver ook. Dat is merkwaardig, hè? Merkwaardig beest. Maar ik ben machtiger als de vinger van een koning, zei de slang. De kleine prins moest even lachen. Ja, hier heb ik hem. Hij kronkelde hem als een gouden armband om het ankel van de kleine prins. Ja, nu durven jullie geen kritiek meer te leveren. En terecht, maar het lijkt helemaal nergens op. Dit wordt voor mij een zeer waardevol boek. Op de eenvoudige reden dat, ook voor verzamelaars, kijk, het is niet zo moeilijk om aan El Principito te komen of El Princillon, de Provençaalse versie. Je vindt ze in boekwinkels over de hele wereld. Vind je de kleine prins? Je hoeft er maar naar te vragen of je laat een tekeningetje zien of je neemt zelf een exemplaar mee en zegt, oh ja, natuurlijk. Nou, dan heb je nog wel gauw te pakken. Maar voor sommigen is het dan toch wel ingewikkeld om ze te krijgen. En er zijn ook hele speciale exemplaren. Ik heb in Italië er eentje gekocht waar in de kantlijn aantekeningen van de pausen staan. Daar is het hele verhaal geïnterpreteerd volgens de katholieke leer. Ze hebben hem volledig, hij is van A tot Z geclaimd. En ik weet, de paus heeft dat daadwerkelijk gedaan. En het heeft ook alweer iets aandoenlijks natuurlijk, dat die man dat helemaal... Dat is de huidige paus overigens.
De vorige zou daar denk ik niet aan begonnen zijn. Maar, en alles natuurlijk in het kader van de naaste liefde en dat we allemaal vrienden zijn. Een klein beetje ook, Boukje net ook zei, in deze harde tijd. Zo kan je hem zien. Maar de islamieten hebben hem ook geclaimd. Ik heb een Arabische versie in stripvorm notabene in een Egyptische boekhandel gevonden. Die helemaal van rechts naar links leest. En ik kan het Arabische alfabet niet lezen, dus ik weet niet hoe ze het vertaald hebben en hoe ze er naar kijken. Maar ongetwijfeld valt hij daar ook in het pannetje. In Japan, in China, in Thailand. Het op één na meest bijzondere exemplaar wat ik heb, komt uit Laos. Dat heb ik hier meegenomen. Dat is een gekopieerde versie, want Laos is zo'n ten hemel schrijnend arm land. Daar worden eigenlijk vrijwel geen boeken uitgegeven. In ieder geval niet voor het gewone volk. En dan gaan ze dus, net als in Rusland vroeger, gaan ze boeken kopiëren. En dan vind je op de markt, gewoon in dat Laotiaanse alfabet, wat een prachtig alfabet is, met hele vage, fletse overname van wel degelijk de beroemde tekeningen van de Saint-Exupéry zelf. Want zoals u weet maakte hij zijn eigen aquarellen. En mijn dochter was op vakantie in Laos, passeerde daar op haar wereldreis en heeft dus op straat deze gekopieerde versie meegenomen. En dat maakt hem zeer bijzonder. Een andere hele bijzondere, ook in de top 3, samen met deze, die dus nog maar 1 dag uit is. En die in dat opzicht ook gewoon heel veel waard is. Dat is zo interessant. Een andere kocht ik in Palermo op Sicilië. In het Siciliaans heet die U Principino. Alles gaat daar met U's. Ieder woord, daar zitten minstens 3 U's in, nog meer dan in het Fins. Dat had ik meegenomen uit de evangelische boekhandel, want merkwaardig genoeg vind je in de grote delen van de wereld vind je de Kleine Prins in evangelische boekhandels. Daar zijn ze dol op. Zoals gezegd, de christenen hebben hem een klein beetje geclaimd ook. Mooi uitgegeven, met mooie tekeningen, maar ik had er niet echt goed in gekeken. En op een gegeven moment zat ik in het park en pakte ik hem definitief uit zijn folietje. En zag ik Das small pitot prince with the pictures the ones that Arthur had drawn. Antoine de Saint-Exupéry, translated from French into Hawaii Pidgin. Dus er is ook dat heb ik later opgezocht, die is er. Er is een vertaling in het Hawaii Pidgin. Een Pidgin-taal, dus taalkundig iets heel aparts. Uit het Engels in dit geval. Er zijn ook Franse Pidgin-uitgeverij, Creools van Madagaskar. Translated daaruit vandaan. Een fantastische soort. En het is een misdruk. Dus onder bladzij is een stukje Hawaii Pidgin. En de volgende bladzij wel degelijk gewoon Siciliaans. When I was 6 years old, dat was het leuke zinnetje wat ik dus inmiddels in 60 talen in mijn kast heb staan. Toen ik 6 jaar oud was. I had stuck one mean picture inside one book about the nature and the forest and was called Real Stories. En dan komt het beroemde verhaal dat hij geïnspireerd door een jungleboek, zeg maar, zelf dat hij daar een tekening had gezien van die beroemde boa constrictor die een rat of een hamster op had. En zelf later een olifant tekende in de buik van de boa constrictor. Dat herinner ik me ook als een fantastische opening van een verhaal, toen ik 16 was en dit voor de eerst las. En dat de volwassenen hem dat aanzagen voor een hoed. Nou, dit is een misdruk waar die waarschijnlijk helemaal nergens verder te krijgen is. Dus ik weet zeker dat de echte verzamelaars, want ik ben een hobbyverzamelaar, maar er woont bijvoorbeeld in Zwitserland meneer Jean-Marc Probst. Die heeft eigenlijk een huis vol met Kleine Prinsen. Die heeft 5300 edities van de Kleine Prins. Dat zijn dus waarschijnlijk ruim 300 vertalingen, maar dan ook in alle edities. Alleen in Zuid-Korea zijn er al 32 verschillende drukken van de Zuid-Koreaanse editie. Dat verzamelt hij allemaal. Hij heeft ook 300 boeken over de Saint-Exupéry. Hij heeft 250 boeken over de Kleine Prins. Die man heeft een waanzinnige verzameling. Die zou, denk ik, zijn linker pink over hebben voor die misdruk van mij. Het Hawaii Pidgin en Siciliaans. Ook 2 talen, hoe krijg je die bij elkaar? Maar misschien dat hij dan ook nog wel zijn ringvinger kwijt zou willen voor een beeldse versie. Want die heeft hij natuurlijk ook niet. En helemaal als hij erachter komt dat hij zo ontzettend mooi is uitgegeven. Ik heb met Eddie al overlegd. We gaan zowel die man als uitgeverij Tintenfass in Düsseldorf. Hoop ik dat jullie het lukt om daar zo'n exemplaar naartoe te sturen. Want die mensen zijn daar de koning te rijk mee. Want er komen nog steeds ieder jaar een paar nieuwe vertalingen uit over de hele wereld. En dat is voor een belangrijk deel het werk van die uitgeverij Tintenfass. Want die hebben zich een beetje ontfermd over die
over die kleine bedreigde talen. Die 4 talen uit die film, daar zit die uitgeverij voor een deel ook achter, heb ik begrepen. En ze zijn begonnen in Duitsland. De Duitsers zijn helemaal gek ook op het boekje. Er zijn alleen al 32 verschillende Duitse dialecten waar het boekje in is uitgegeven. In het Keuls, in het Akens, in het Plattdeutsch, in het Berlinisch. Je kan het niet verzinnen. 32 verschillende. Ik heb er 5 geloof ik inmiddels, want het is niet zo moeilijk om in Duitsland aan te komen. En daar zijn ook veel stichtingen die de taal van de streek of de stad proberen te bewaren. En het is fantastisch om te zien dat zij, en dus niet alleen in Duitsland, maar ook in Afrika en in Azië en nogal wat Indianentalen. Er is ook een inspanning geleverd, die ik ook maar heb meegenomen, om in de taal van de Inuit er eentje uit te geven. En die ligt hier beneden. Waar heb ik hem? En dat is namelijk Atakinartuarak. En in ieder woord van deze Inuit-taal zitten minstens 3 Q's. En dit is wel een van de meest onbegrijpelijke talen, althans in het Latijnse alfabet, wat ik tenminste kan lezen, die ik ertussen heb zitten. Dit is gewoon een echte soort Fins, maar dan nog net ietsje raarder. Ook een vrij bijzonder exemplaar. Ik moet ook heel eerlijk zeggen dat ik die wel via het internet heb. Ik geef het toe, want ik ben niet op Groenland geweest. Ik ben na een optreden in Bolsward benaderd door een sympathieke Groninger. Wat hij nou in Bolsward doet, dat weet ik ook niet. Maar deze Aard van Boven die zei, ja, ik ga volgende week naar Armenië. En ik vond dat je zo mooi praat over de Kleine Prins. Zal ik zoeken naar een Armeense versie? En inderdaad, ik kreeg de Armeense versie die Eddie net per ongeluk in zijn handen had. Een paar weken later opgestuurd. Ook weer in een alfabet wat niemand kan lezen. Het is wonderbaarlijk in hoeveel talen en dialecten. Nou, het schijnt 230 levende talen en 130 stads- en streekdialecten en mengtalen en pidgins. Dit boekje vertaald is. En dan moet je je toch afvragen hoe dat dan komt. Dat was de kern van mijn verhaal in de voorstelling. Waarom vindt de hele wereld, dit is letterlijk na de Bijbel, echt het meest vertaalde boekje ter wereld. En ik vroeg me ook af, is er al een Bijbel in het beeld? Dat niet. Ja, jullie zijn ook helemaal van God los inmiddels. Dat begrijp ik wel. Ik heb Herman Vinkers onlangs weer gesproken. Die kreeg een grote prijs van het weekend. Zeer verdiend voor zijn hele oeuvre. En die vroeg ik of hij al in Twents was. Zelfs in het Twents is hij er nog niet, de Kleine Prins. Wel in het Drents, maar niet in het Twents. Dat zijn allebei Neder-Saxische dialecten. Maar jullie zijn dus, en er is overigens wel een Bijbelvertaling in het Twents. Daar heeft Herman zelf van achteraan gezeten. Daar zijn ze jaren mee bezig geweest. De complete bij Oude en Nieuwe Testament in het Twents. Maar niet de Kleine Prins. En die hebben jullie wel. Dus daarmee van harte gefeliciteerd, alvast. En het laatste dat ik aan toe wil voegen is, het is niet voor niks, natuurlijk niet, dat juist dit verhaaltje in zoveel talen is vertaald. Voor mij begon het als taalhobby, omdat ik taalgek ben, daarvan hou, van vergelijkingen, van nadenken over taal, hoe dat allemaal in elkaar zit. Maar dat leert je ook wel wat. En dit verhaaltje wordt niet voor niks geclaimd door boeddhisten, door de paus, door de islam. Iedereen ziet er wat in. Het is een buitengewoon wijs verhaaltje, maar een van de kernen die ik eruit haalde, en dat had te maken met het programma over het onderwijs dat ik aan het maken was, is dat figuurtje van die Kleine Prins. Er wordt niet gezegd hoe oud hij is. Het is ja, een manchi, hè, noemen jullie een manchi. Een prins met een mooie Y op het eind. Maar het is een jong kereltje. En die is niet naar school geweest. Om het multitude te spreken, ik hecht aan het, ik schrijf, ik leg mij toe op het schrijven van goed Nederlands, van zuiver Nederlands. Maar ik heb school gegaan. Hij zag dat als een grote handicap. Want daar wordt een heleboel natuurlijk weer eruit geslagen. De Kleine Prins is niet opgeleid. Die woont op zijn planeetje. En we weten helemaal niet hoe hij daar terecht komt. Vader en moeder heeft hij niet. Wat dat betreft is het een mooie archetypische figuur. Net als Kuifje en Tom Poes. Die hebben geen ouders, die hebben geen achtergrond, die hebben geen familie. Maar hij is wel in veel opzichten kind. En hij gaat expres erop af. Hij gaat met de Grutte Minske gaat hij praten. En dat valt hem niet mee. Hij komt bij een koning, hij komt bij een bankier, hij komt bij een dronkenlap, hij komt bij een ijdeltuit. En hij legt die mensen het vuur na aan de schenen. Hij, op de een of andere manier, kan hij het niet goed met ze vinden. En dat komt domweg, omdat hij zelf blijft nadenken. Hij neemt niet zo gauw iets aan. Hij is een soort klein Johan Cruijffje.
die gewoon alles per se zelf wil uitdenken en uitzoeken. En de kern van het verhaal is eigenlijk nog steeds, en daar halen veel mensen er ook uit, een van de kernen, er zit heel veel filosofie en wijsheid in, een van de kernen is dat als kinderen, als we het kind in onszelf handhaven, de nieuwsgierigheid en de vindingrijkheid en de slimheid van de tijd dat je nog onbedorven als kind gewoon alle vragen stelde die er in je hoofd opkwamen. Het is eigenlijk zonde dat we dat kwijtraken. En het is eigenlijk een heel pessimistisch boekje wat aan het eind helpt de slang, de kleine prins, weer naar een andere wereld. En een van de kernzinnen die ik altijd heel geestig vond, die las ik in het Fries voor. Grote mensen begrijpen nooit wat uit haarzelfs. En voor Bern is het vervelend haar altijd alles weer uit te lezen. Dus kleine kinderen, of grote mensen begrijpen nooit het uit zichzelf. Dat is vervelend voor de kinderen die ze elke keer weer alles uit moeten leggen. Dat heb ik er toen als kern uitgehaald. En wat ik dus wonderbaarlijker uiteindelijk vond, is dat blijkbaar iedereen dat een mooie filosofie vindt. Iedereen dat graag leest en aan zijn kinderen voorleest. Zo graag zelfs dat het in 360 talen vertaald is. Maar dat in de praktijk van al die landen, en zeker op de scholen, er uiteindelijk bijzonder weinig verandert. En men dus zich uiteindelijk helemaal niet aan die mooie filosofie houdt. Dat is een hele rare tegenspraak. En daar heb ik die voorstelling omheen gebouwd. En dat zal de rest van mijn leven wel blijven bezighouden. Want er staat daar ook in het beeld boven de bar. Jou hoeven een aap niet meer te leren klimmen. Kinderen worden geboren met een taal, dat leren ze helemaal zelf. De eerste 4 jaar hoef je werkelijk niet met ze meepraten, die moeten wel zijn. Maar verder leren ze het helemaal zichzelf. En dan zijn ze 4 en dan gaan ze naar school en dan moeten ze dat opeens allemaal gaan opschrijven. En ze moeten termen leren en dan raken ze totaal in de war. En dan vertellen ze je opeens als ze 12 zijn dat ze niet goed zijn in Nederlands. Of in welke taal zij dan op school krijgen. Terwijl, of er wordt van kinderen uit Somalië of Syrië gezegd dat ze een taalachterstand hebben. Ja, daar wordt mee bedoeld dat ze een beetje last hebben van het Nederlands. Maar hun eigen taal zit natuurlijk van een tenen tot een kruin in. Dat hebben ze helemaal gedacht. Die schitterende film over die juf, hoe heet ze ook alweer, juf Kiet. Ja, precies. Maar die kinderen in het Arabisch zaten allemaal onderling. Kinderen gaan volledig natuurlijk op in hun taal. En ik vond het een prachtig idee dat kinderen dus over de hele wereld 360 verschillende talen. En nu ook de kinderen hier op de basisschool hier tegenover een fondament van de Kleine Prins kunnen genieten. Juist misschien omdat het geen kinderboek is. Niks op te hurken, niks flauw. Het is een wonderbaarlijk sprookje en het is buitengewoon dat er weer eentje bij is, op naar de 400. Namelijk in het beeld. En we gaan het de hele wereld rondsturen. En mijn volgende project, daar kwamen Pauline en ik achter. Vorig jaar in Nieuw-Zeeland hebben de Maori geen Kleine Prins. Op naar Nieuw-Zeeland. Veel plezier, dankjewel. Ik denk dat ik zal straks wel weer wat bijgesteld worden, maar ik doe het ook even op deze manier. Beste mensen, wat een prachtige sprekers, wat hebben we mooie overdag. En wat bijzonder dat Van Muiswinkel dit verhaal verteld heeft over de Kleine Prins, over zijn eigen ervaringen. Ja, dat is iets dat zit, soort beeld bij ons ook in het bloed zit dat hetgene wat de Kleine Prins aangaat, ook in zijn leven, dat hij daarmee geconfronteerd is. En dat wat met hem deed het. Nou, dat is prachtig. En ook de manier waarop jou dat vertellen, ja, dat neemt je met uiteindelijk in het hele Kleine Prins verhaal. En dat best wel iets is waarvan je zegt van, nou ja, pak je dat op de basisschool, pak je dat direct in de kast? Nee, zo is het denk ik niet. Maar het is wel iets waarbij je als school wel het een en ander ook weer mee doen kunnen. Brengt mij direct uiteindelijk ook even op hetgene van dat wij heel blij zijn dat het boek wat sowieso op de school aanwezig wezen zal, dat ook weer inspiratie wezen zal voor mensen om weer naar je kinderboeken te maken in beelds. Maar dat is wel iets waar we ook op school wel behoefte aan hebben. Het beelds moet natuurlijk van thuis uit moet dat in eerste instantie gebracht worden, moet dat metgegeven worden, maar ook op de school kun je natuurlijk daar het een en ander aan doen.
Nou, ik sta hier op het fundament. We hebben heel veel beeldsmateriaal, daar wordt ook gebruik van gemaakt. Maar het valt en staat natuurlijk ook met de mensen die wat met de taal hebben. Dat heb je met het Fries, dat heb je ook met de beelds. En als je de taal niet mag er binnen en het zit niet in je, dan is toch altijd, voelt het toch altijd een beetje als van ja, ik doe het al, maar het zit niet altijd niet, het voelt niet helemaal lekker. En dat is ook wel de discussie die wij bij ons op school ook wel hebben. Van, ja, er wordt wel beelds gegeven, maar dat zou nog wel veel beter kunnen. En ook het aantal mensen, het aantal collega's dat de Beeldse taal beheerst, ja, dat is minimaal. Dus, en dat geldt dan ook wel wat voor het Fries. En dat is ook wel heel erg jammer. Maar dat betekent niet dat je het er maar bij laten moeten. Integendeel betekent dat je juist er met aan de bak moet. En dat gebeurt ook. En wij zeggen ook bij Beeldse Oigenen, we moeten ook zien dat we meer boeken krijgen, leesboeken krijgen, voorleesboeken krijgen. In de leeftijd van, met name de leeftijd van 8 tot en met 12 jaar. Nou, zo'n boek als De Kleine Prins, ja, dat is natuurlijk een boek wat over de hele wereld in diverse talen, streektalen al uitgegeven is. Ja, natuurlijk prachtig. Dat is natuurlijk prachtig dat wij daar als beeldsboek, dat we daar bij aanhaken kunnen. Prachtige reclame ook weer. Nou, Erik van Muiswinkel, een prachtig inspirerend verhaal. Ik bedoel, als degene die vandaag ook de tijd nam het om dit inspirerende verhaal ook te vertellen. En in samenwerking met Jan de Groot, samen met Eddie van Noord en Boukje, die dus met anderen uiteindelijk de Beeldse vertaling maakte, ja, daar ben ik heel erg wies met. We hebben voor Erik van Muiswinkel natuurlijk ook nog een Beeldse pakketje en die wou ik als eerste maar even overhandigen. Dus ik wou jou graag naar voren roepen. Het mooie vind ik altijd met het Beelds van je kinderen overal wel met terecht. Ja, als je Fries praat, dan heb je toch vaak wel zoiets van, het moet even vertaald worden soms, maar dat hoeft met het Beelds overigens niet. Dus ik denk, volgens mij is dat prima te verstaan. Net overlegd, het Fries verstaan wij ongeveer 80% van het Beelds 95%. Dus wat dat betreft, hartstikke fijn. Ja, ik doe wel precies. Eddie van Noord wou ik ook even naar voren roepen, die dus de grote animator is en er heel prot regelt eromheen. En als er wat regeld worden moest, dan gebeurde dat ook direct. En veelvuldig contact had met de overzetters Jan en met Boukie. En ook wat de organisatie betreft van deze dag, het Eddie ook een grote rol speelt. Dus ook daar mijn dank, onze dank daarvoor. Sjors Frankenaar, die wou ik ook even naar voren roepen. Want dat is toch wel een heel bijzonder verhaal. Je hebt al gehoord, dus ook Sjors graag even naar voren. Dan Jan de Groot en Boukie als de vertalers. Die mag ook even naar voren komen. Het waren natuurlijk best wel, Jan ook van de opleiding kon die de tekst ook wel dromen. Zo vaak wist ze erover gaan. En samen met Boukie is er een prop die gestoken om dit resultaat te krijgen. Dan Geke Posma, Geke Krotje en Jeroen Slager wou ik ook even naar voren roepen voor het nakijken van de Beeldse overzetting. Er kwamen ook nog wel weer wat verrassende dingen uit. En Geke is er wel in ieder geval. Geke is er, ja, Geke er wel. Dus die komt even voor de Kees en jullie ben er niet. Dan Arie van der Grijn, die mag ook even naar voren komen. Ja. En ik wou, meester Kars en Kars eerder niet, vandaar die kon niet, maar die wou ik ook nog eventjes noemen, wat die hebben met instemmen dat de zitting van het Henk Karsfonds schonken binnen aan het bekosten van dit boek. Dus ook Kars, ook zo bedankt hiervoor. Een hele grote groep, de zaal zit nog vol, valt me op. Dus doe binnen uiteindelijk de hoofdrolspelers. Ja, Monique mag ook even naar voren. Monique? Ja, sorry. Monique, kom ook nog even. Graag. De hoofdrolspelers in het tot stand komen van de Kleine Prins in de Beeldse versie. Applaus voor deze mensen. Bijzonder om hier te weten.
Hartstikke bedankt. Nou, dat zal ik nog even hebben. Ja. Een beeldpakketje, Ah, Erik. dankjewel. Een beeldpakketje en er zit een slokje in. Er is ook een heel mooi woord kraken. Ik bedoel, ook leert hier. En het was wel morgen en andere dingen. En we hopen dat je het lekker van jullie vindt. Vragen nodig aan nood om te krijgen. Nou, Dankjewel. en die wou bij hetzelfde pakketje overhandigen met een slokje en de kraken. Zit er een Friese koekjes in? Hallo, dat doen we niet, hè? Jullie zijn gewoon het Kosovo van Friesland. Jan en Boukje, hartelijk bedankt voor het vertalen. Dat hoort wel. Heb je een blokje? Hier met de zelfde boek. Ja, mooi. Dankjewel. Ik zal hem zeker denken. Hartelijk bedankt dat je daar met bent trouwens. Nou, zonder Arjen van der Klein had Erik hier niet geweest. Want toen ik dus mailde met het impresariaat, toen zei ze ja, maar Erik die had het zo druk met Dr. Anders P. Dat kunt u wel vergeten onder in de mail. Nou ja, dan gaat het wat relaties her en der ergens in grauw en opeens heb je dus mooi. Dus dankzij de relaties, dankjewel. En nou ja, je hebt het heel vaak gezien, maar ik wou je wel presenteren op deze manier. Ja. De boeken binnen zelfs per direct te koop. Die kosten €19,50 het stuk. Ze zijn ook via de webshop is natuurlijk te verkrijgen. En voor iedereen die nog zin heeft in een hapje of een drankje, is Jozef van harte uitnodigd. Ik wil je bedanken voor je aanwezigheid en graag aan een andere keer. Dankjewel.